is hij al. Gaat straks het Stine Hinder uitrekken aan de kampioensseizoen 2025-2026. Die hele mooie Barsenstoepaar sportcompetitie taken. De eerste gaat binnen. En daar komen ze. Ya vienen los invitados para la gran final. GP de Aron con Itze Hoekstra. Ya todos ustedes son campeones, pero uno puede ganar het Stine Hinder, la gran final. Art van Wij, Lenghangers, Lopke van der Bijl. En Merle Veurling, campeón de los Sementales. Vamos a ver, 3 campeones, pero solamente hay un ganador. De la gran final, Stine Hinder. Dames en heren, voor alle duidelijkheid, ze hebben 3 aanspanningen. Er wordt er 1 uitgehaald. Immers zijn alle 3 al kampioen. We hebben nog 2 minuten om deze rubriek te bereiden. 2 minutes left. Solamente tenemos 2 minutos para terminar ese concurso. Dus kunnen we niet op tijd beginnen met de show. Porque ya tenemos que prepararnos para el gran show de esa noche. Pero primero tenemos la gran final de Stine Hinder. Nou, kritische blik van de juryleden. El jurado está inspeccionando. Johanna, hoe heet dat ding weer? Stine Hinder. Dat Vries en ik op een podcast. Johanna, die kan het beter zeggen. Mensen, ik hoor de muziek. Who's gonna be the best of the best? ¿Quién va a ser el mejor? El mejor. Nada más se puede tener un ganador. Un aplauso, por favor, para todos esos 3 hermosos caballos. Het gaat in 1 keer gebeuren, mensen, zo dadelijk. We gaan nu niet overrijden, dus je moet de jury een handje helpen. Mensen op de loge, u moet op de jury een handje helpen. Ustedes tienen que apoyar al jurado porque esa decisión es muy difícil de tomar. Es su última oportunidad de apoyar el día de hoy para decidir quién va a ser el ganador de ese gran concurso, la gran final del Stine Hinder. ¿Quién va a ser el campeón de los campeones? Kijk ze aan. Publiek, wie vindt u de beste? Laat het nu horen. Wat een strijd, wat een opklopping. Wie wordt de kampioen der kampioenen? Oei, oei, oei. Jury brengt nog een keer. Leef nog een keer mee, mensen. Let's hear for the champion. El jurado ya va a tomar su decisión entre 10 y 217. ¿Quién va a ser? ¿Quién va a ser? ¿Quién va a ser? 271 va a ser el ganador del Gran Premio Horses to Fly y va a ganar el Stine Hinder. Número 271. Wat een strijd, mensen. We gaan opstellen, gaan de prijs Partidazo. uitreiken.
Stierenhinder aan de nummer 72 van de omkoping. Nog één keer de hand op elkaar voor Lopke van der Wel en Henk Hammers. Thomas. Ja, dames en heren, we hebben genoten van een geweldig publiek. Gracias, damas y caballeros, para llegar. Gracias por venir a este lugar. Quiero agradecer al público. Esos dos caballos fueron muy similares, pero el 271 tenía un poquito más de fuerza en los seccionados posteriores. Por eso ha ganado. Pero aún así estaban muy cerca de ganar el otro también. Pero yo creo que los frises, el Frisia puede estar muy orgulloso de todos esos caballos preciosos. Dan is het zover, dames en heren, dat Herman Donker die prachtige ereprijs uitreiken. Het Stierenhinder. Es un premio de honor. 3 jaar geleden naar Silverman met Hace 3 años fue hace 2 años José, y el año pasado fue ganado por Kundert van de Ultimade. Nederland bestuur daarbij aanwezig. 3 geweldige kampioenen in de eindstrijd. 3 campeones maravillosos estamos viendo, pero nada más uno puede ser el campeón del campeón. Pero muchas gracias a Alex Nijboer, el que apoyó a todo ese proyecto. Bestuur aanwezig. Ronde van Oede Bosma. Ja, als op de eind. We gaan eruit, dames en heren. Llegamos al final. 1 keer prachtige paardjes makend. Herman Donker daar. Met die donkerheidsman gaan. En met Stierenhinder weer beschikbaar gesteld. Gewonnen door Henk Hammers. Met Lopke van der Wel. En de fokker van Lopke, Henk van der Wel, al in de baan gaat. Een prachtige dag ook voor de fokker. Alles komt er eind. Dank aan Horst tot Vlaai, dames en heren. De laatste ereronde. Terminar el día de hoy. De muziek die hiervoor hebt staan. En dames en heren, die handen op elkaar voor de kampioen der kampioenen. Por favor, un aplauso para los campeones, pero también para el campeón del cambio. Gaat nog even mee. Het Stierenhinder gaat mee. En de organisatie heeft het top gedaan. Henk, ga je gang. Kampioenen. Lopke van der Wel van Alwin 469 van Burgerhorst in Ingebrugge met Henk Hammers. Boven zat Middenveld, boven zat Utse Hoesla. En Blitz. Wordt weer netjes teruggereden door Henk Hammers. Henk, de hele baan is nog 1 keer voor jou. We hebben nog precies 35 seconden. Hier is hij, de kampioen der kampioenen. El campeón de los campeones, la última vuelta. Het leven, voor Lopke en Henk Hammers. Kom op! Mooi. Lopke, die handen op elkaar, ik hoor jullie niet. Mooi. Gracias a los jurados, Erik van der Gooijen, David Peetsen. Prima mee kunt samenwerken. Pieter Landheer, onze ringmeester. Pieter Super, Harm van der Meulen, achter de schermen. Dames en heren, het nachtprogramma zit erop. We gaan alles in gereedheid maken voor het hinder van Ya se acabó el día de hoy y vamos a preparar todo para esa noche. Es un espectáculo espectacular aquí en Leeuwarden, Países Bajos.
Por hoy ya estamos a punto de terminar la sesión. Mañana volveremos a venir y espero que mañana les volveré a poder escuchar. Mi nombre es Rubén Bosja, gracias por su atención y les deseo una noche excelente.